De verhoging van de salarissen van de president, de vicepresident en de ministers gaat niet door. Dit besluit is gisteren genomen tijdens een regeringsvergadering voorgezeten door president Desiree Bouterse. Volgens het staatshoofd is alle begrip hiervoor getoond en stond men achter zijn voorstel, hoewel de ministers er niet om gevraagd hebben, worden zij conform de wet automatisch meegenomen in de 25% salarisverhoging en hebben zij daar recht op. Maar tegelijkertijd werken wij voor het volk en moeten we weten wat het volk meemaakt, zegt de onderste laag van de bevolking. Zegt president Bouterse, trouwens, zegt president Bouterse. Volgens het staatshoofd getuigt het van solidariteit met vooral de minder draagkrachtigen in de samenleving. Er moest in allerijl een nieuwe wet gemaakt worden en president Bouterse gaat ervan uit dat de wet deze maand nog goedgekeurd wordt, zodat het terug kan werken naar 1 september. Hierbij zijn de salarissen van de president en de vicepresident ontkoppeld aan het salaris van de ministers en is er ook een andere wet gemaakt waarbij de salarissen van de ministers ontkoppeld zijn aan die van de directeuren. Over de salarissen van de DNA-leden is niet gesproken, omdat het parlement volgens het staatshoofd een vrij autonoom lichaam is dat zelf moet nagaan hoe met dit vraagstuk om te gaan. Aldus meldt het Nationaal Informatie Instituut, NII, in een persbericht.